Goedemiddag iedereen en welkom op ons wekelijks webinar. Dit webinar wordt georganiseerd door WH Selfinvest en meer in het specifiek door Freestocks. Mijn naam is Evelien Lauwers en de persoon hier naast mij is Tom Lassing. Ik denk als ik ga kijken naar de mensen hier aanwezig dat de meesten onder jullie ons wel al reeds kennen en onze wekelijkse webinaren. Toch nog eventjes herhalen. Freestocks, wat is dat? Dat is een dienst van WH Selfinvest. WH Selfinvest is een online broker die gesitueerd is in Luxemburg. En wij hebben ook al tal van jaren ervaring. Wij zijn al 26, 27 jaar actief in het vak en steeds bereikbaar in het Nederlands. Maar dus met Freestocks kan u Amerikaanse aandelen en opties commissievrij verhandelen. Dus wanneer u wenst te specifiëren in deze instrumenten, zou ik zeker eens naar Freestocks gaan kijken, want dat is echt een zeer competitief aanbod, zeer leuke rekening, zeer leuk webplatform, gemakkelijk in gebruik, een heel ruim aanbod aan technische indicatoren. Daarnaast hebben wij ook een Stockbox service. Die ga ik volgende week iets meer in detail bespreken. Dat is een service waar wij, of een portefeuille waar wij automatisch voor u aandelen gaan selecteren en dus automatisch die up-to-date houden. Dus dit was een korte introductie van Freestocks. Dan ga ik het beeld geven aan Tom Lassing, die een van zijn aandelen gaat bespreken. En vandaag gaat hij Cameco bespreken. Het is een aandeel die hij zelf heeft aangeraden aan zijn dochter. Dus dan geef ik het woord of het beeld aan Tom. Normaal gezien zou het moeten lukken. Dat is gelukt, dankjewel. Ja, ik heb van de week een gesprek gehad met mijn dochter en die heeft ook gekeken naar de presentatie, de 4-pijlerstrategie die ik heb besproken op het Bull Bear event van WH Selfinvest. En toen kwam ze eigenlijk met het feit van ja, ik heb mijn geld gewoon niet zo goed gespreid en ik heb eigenlijk nog niks in aandelen, want dat vond ik zo eng. En toen had ik zoiets van ja, maar je zou er eigenlijk wel wat in moeten doen. Want wil je een spreiding, dan is het gewoon goed om ook aandelen te hebben. En ja, wat moet je dan voor aandelen nemen? Ja, dan vind ik, dan moet je kwaliteitsaandelen nemen. Maar wat zijn kwaliteitsaandelen en welke sector moet je dan in gaan zitten? Nou, dan vind ik het heel belangrijk dat je gaat kijken, hey, wat doet het nu? Wat is strategisch gezien een goede plek? En een van die goede plekken is natuurlijk de energiesector, maar dan met name daar waar heel veel behoefte aan is. En of je nou leuk vindt of niet, kernenergie, daar is behoefte aan en daar is echt nu wel een punt dat zegt van ja, we moeten er wel wat mee doen. Duurzame energie, fantastisch, echt goed dat we dat doen, maar dat is in die zin instabiel. 's Nachts schijnt de zon hier niet, want die is dan aan de andere kant van de wereld. En wind wil ook niet altijd waaien. Dus duurzame energie vanuit die twee zaken die we hier in Nederland en België gewoon heel veel hebben. We hebben hier geen bergen om waterkracht voor elkaar te krijgen. Op een voldoende mate dat dat ook wat oplevert. Dus ja, dan heb je wind en zon. Maar ja, dat gaat niet werken omdat het zo instabiel is. En in de winter krijgen we daar te weinig van. En iedere nacht eigenlijk ook. Dus je hebt een baseload nodig. Nou, nu doen we dat met gas. Maar dat is wat lastig, want we halen het niet meer uit Rusland. Want daar zijn we een beetje boos op. Dan moeten we het uit de Verenigde Staten halen. Maar daar zit Trump en die wil ons een enorm importheffing opleggen. Dus dat is ook niet handig. Dus het zou strategisch veel beter zijn om op kernenergie in te zetten. En ook de Verenigde Staten, ook India, ook China zeggen ja, dat zou eigenlijk wel beter zijn om dat te doen. Want er is één voordeel aan kernenergie. Dat zorgt ervoor dat er veel minder vervuiling door energieopwekking plaatsvindt. Dus het is strategisch interessant om dat te doen. Ja, daarnaast is er uiteraard ook dat je dan uranium hebt, als je het met uranium blijft doen, waar je wapens van kan maken. Dat is het vervelende deel daarvan. Maar laten we het even op het positieve houden. Je kan heel veel energie halen uit uranium. En je hebt dan een baseload waarop je dan de duurzame energie eraan kan hangen. En dat zou een hele positieve zaak zijn. Nou is alleen het punt,
kernenergie is niet even een knop omzetten van, oh, dat doen we dan vanaf morgen. Als je vandaag zegt, ik wil een kerncentrale, dan heb je hem, als je geluk hebt, over een 20, 25 of misschien wel 30 jaar. Dus dat is dan even punt. Er zullen dan heel wat problemen opgelost moeten worden. Problemen als zijnde bezwaren. Niemand wil hem in zijn achtertuin. Maar je moet ook de uraniumtoevoer moet je zeker stellen. Je moet weten wat je met het afval gaat doen. Dus er zijn de nodige hobbels te nemen. Maar ondertussen schreeuwt de wereld om energie. En dus weten we dat die uraniumsector gaat groeien. Nou is alleen het punt, we weten niet wanneer dan die aandelen omhoog gaan. Nou, dat gaan we zo eens eventjes bekijken. Maar we gaan eerst eens even kijken naar Cameco. Cameco is binnen de uraniumsector, en de uraniumsector moet je weten is heel klein, maar is daar de belangrijkste westerse aanbieder. De grootste ook, veruit. Dus dat is dan Cameco. Als je dan toch in zo'n sector gaat beleggen, doe dat dan wel in de degelijkste van alle partijen die daarin zitten. En dat is Cameco. Nou, als we dan gaan kijken naar de statistiek, dan zien we dat het bedrijf 25,6 miljard waard is. Nou, je ziet dat is het hoogste in de afgelopen jaren, dus het is goed gegaan. Dat betekent dus dat de koers omhoog is gegaan. Ja, je bent al later dan de eerste. Maar dat is allemaal niet zo heel erg. Je ziet ook koers-winstverhouding gigantisch hoog. 143 en volgend jaar 65. Daarin blijkt dat je nog wel te vroeg bent, want het is nog te duur. Het aandeel is dan eigenlijk te duur of ze maken nog te weinig winst en of omzet om die koers-winstverhouding lager te krijgen. Dus rennen om het in te stappen, dat hoeft niet. Dus je hoeft niet al te kijken van kan ik nu alvast wat doen. Dat zou ik even nog niet doen. Laat eerst maar dit verhaal tot je komen. Profit margin 7,5%, operating margin 22,5%, dat is netjes. Return on asset 3,5%, return on equity bijna 4%, dat is laag. Dus dat heeft echt wel te maken met die enorme koers-winstverhouding. Het is een duur aandeel op dit moment, maar er zit een heleboel toekomst in, denk ik dan. En dat is wel even het punt. 3,3 miljard dollar aan omzet. Ja, dat is eigenlijk niet zo heel erg veel aan omzet. 3,3 miljard, ja. Dan ben je de grootste partij. Je ziet wel een omzetgroei. Als we dan kijken naar hoe zit het dan met schulden en inkomsten. Ze hebben 1 miljard schuld, 361 miljoen aan cash in het bedrijf en 460 miljoen aan vrije kasstroom na belasting. Dus die schuld van 1 miljard, dat is het probleem niet. Er is een dividend, het is een heel klein dividend, maar zo zie ik het graag. Want dan zijn ze zich wel bewust dat ze cash moeten houden om de dividend te kunnen uitkeren. Het feit dat ze dividend uitkeren is ook positief, omdat dan pensioenfondsen er ook in mogen beleggen. Dus hoe klein het dividend ook is, het is een positieve zaak, want dan heb je een brede spreiding in heel veel partijen die ook heel trouw zijn op die aandelen. Die gaan niet in en uit die aandelen. Dat is een positieve zaak, dus vandaar dat ik dat ook wel interessant vind. Nou, dan kunnen we eens even gaan kijken naar de financials. Hoe ziet het er dan uit qua omzet? Nou, die zie je, die loopt gewoon keurig op. En dat is dan het mooie. Je ziet nu dat de vraag naar uranium toeneemt. En dat is ook weer een heel positief verhaal daarvan. Dus nou, dan gaan we eventjes naar Freestocks. Ik hoop dat ik een gringoog ben. Ja, dat ben ik. Dan zie je, als we naar het laatste half jaar kijken, ongeveer. Dan zie je dat een top geweest is in december. En je ziet nu dat die top nu net een weerstand is gebleken. Dat is heel logisch en mooi. Waarom is dat logisch? Als je kijkt, hier is op 37 ingestapt en op 60, bijna een verdubbeling, hebben mensen winst genomen. Er zijn dus in de weg daar naartoe, zijn er hier mensen ingestapt. Je ziet hier een hoge omzet, je ziet hier een hoge omzet. Net op het moment dat het omhoog ging, kwamen de mensen die erin stapten. Ja, die stapten hierin en direct een teleurstelling. Die gingen hier weer omhoog. Toen zeiden ze, misschien hebben ze wel gezegd, oh, dan stap ik uit. En dan stappen ze natuurlijk hieruit. Ging het weer omhoog. En hier, bij die klap omhoog, ja, hier was weer die hoge omzet. Dan komt hij weer, hè, dus die dag, dit is een heel grote candle geweest. Dan hebben we een hoge omzet. Nou, prachtig, prachtig. En vervolgens gaat het weer omlaag. Die mensen die hadden echt zoiets van, oh shit, dan zit ik er weer naast. Dus hier verkocht. Gaat het weer omhoog? Oh, weer naar beneden. Hier weer omhoog. Ja, ik stap weer in. Nee, weer niet. Er zijn heel veel beleggers die heel snel in-uit hopen op iets moois, maar juist dan gaat het vaak mis. Goed, een enorme teleurstelling. En hier was dan uiteindelijk, en dat zie je hier, dat is ook dit niveau,
Zo van, oké, ook weer een steun in dit geval, want het is aan de onderkant. En oké, we stappen weer in. Dan gaan we in één streep bijna, zijn we omhoog gaan. We doen hier een kleine correctie, maar voor de rest bijna één streep. En dan komen we bij dit niveau. En hier zitten nog mensen die zowel hier als hier zijn ingestapt, en misschien ook wel hier. Die denken van, ja, maar ik laat me niet de volgende keer neppen. Ik ben er nu uit. Nou, dat zie je hier. Dat is hier gebeurd. Nou is hier ook een gap, maar hier ook een gap. En dan is dus even het punt. Je ziet het hier ook. Hè, hier een gap, en hier een gap, en hier een gap. Dus allemaal op hetzelfde niveau is die cap. Je ziet op hetzelfde niveau de weerstand en hetzelfde niveau ziet steun. Mensen kijken allemaal in die grafieken, doen allemaal hetzelfde. En het is akelig voorspelbaar. Dat is technische analyse. Het komt niet altijd uit, maar je ziet wel dat er enige voorspelbaarheid in zit. Nou, nu zie je dus dat we even een correctie hebben. En dan is de vraag, tot waar gaat hij? Gaat hij alleen deze gap sluiten of komt hij tot hier? Nou, daar kan je op wachten. Wat heb ik mijn dochter gezegd? Die zei van, ja, ik moet wat in aandelen doen. Ik durf dat eigenlijk niet. Wat zou ik dan doen? Dan heb ik gezegd, dan moet je een paar aandelen gaan kiezen waarvan we eigenlijk zeggen, strategisch gezien gaan die het de aankomende jaren gewoon goed doen. En dan kan de beurskoers even omlaag gaan, dit kan gebeuren, maar strategisch gezien gaat het omhoog. Het is een belangrijk bedrijf, ze bepalen deels de prijs van het product. En ja, daar zou je dan ook in moeten stappen en dan met minder moeten kijken naar die bewegingen, want ze heeft geen verstand van aandelen beleggen. Dus dan wil je wat rustiger erin zitten. Nou, heb ik gezegd, dan ga je niet in één keer alles kopen, maar je koopt gewoon iedere maand een beetje. Nou, dat heb ik met een ander aandeel, heb ik dat ooit eens aanbevolen. En als je dan kijkt, de afgelopen 10 jaar, kon je iedere keer 25 jaar terugkijken. En als je dan iedere maand 200 euro in dat aandeel had gestopt, dan had je nu 1 miljoen gehad. Nou, dat is met CCJ niet zo, want de uraniummarkt is heeft wel echt wel een klap gehad. Maar hier is iets veranderd. We weten nu dat de aankomende 30 jaar de vraag naar uranium alleen maar zal toenemen. Want er worden ongelooflijk veel kerncentrales worden er nu ontwikkeld. In China ongelooflijk veel, in India, maar zelfs de Verenigde Staten wil de hoeveelheid aan kernenergie verviervoudigen. Dus dat betekent nogal wat. En ook Europa zal er gewoon aan moeten. En Nederland gaat ook 2 of misschien wel 4 kerncentrales bouwen. En dus we gaan toch naar die kernenergie toe. Nou, dan is dus even het punt, wanneer ga je kopen? Nou, dat kan dus nu zijn. Je kan zeggen, ik ga even wachten. Je kan proberen te timen. Maar ik zou zeggen, koop nu gewoon iedere maand wat bij. En het ligt aan jou hoeveel geld je hebt. Dus je zegt, nou, per jaar zou ik in zo'n aandeel, zou ik dan een bepaald bedrag kunnen stoppen. Dan moet je realiseren, dat andere aandeel, heb ik ook gezegd, doe dan 200 euro per maand. Want ik denk dat je het niet in 1 aandeel moet doen. Ik denk dat je er 5 uiteindelijk moet kiezen. Dus kijk eens, hoeveel geld heb ik per maand over om in aandelen te stoppen. Want ik vind dat je ook in vastgoed, ook in leningen en ook in cash, edelmetalen moet zitten. Dus hou er even rekening mee. Want het is wel makkelijk gezegd, ook doe 200 euro per maand. Maar hoeveel geld heb je vrij? Dat is dan eventjes het punt. En er zijn er niet veel die zeggen, ik heb iedere maand mijn loon en ik hou wel 1000 euro over iedere maand. Nou, ik ken er maar weinig die dat zo zeggen. Dus dat maakt even dat het misschien wel wat lastig voor je is. Maar als het maar 25 euro zijn, dan kan je dit aandeel weliswaar niet iedere maand kopen. Maar je kan wel eens in de 3 maanden dan weer een aandeel kopen. Hoe dan ook, bouw het rustig op. Dat is mijn advies. Dit is geen advies van en zo moet je het doen. Maar het is een suggestie, laat ik het zo noemen. Om eens naar te kijken van zo zou je het kunnen doen. Jij moet het zelf als belegger bepalen. Ik kan niet garanderen dat CCJ omhoog gaat, dat die meer waard wordt. Het bedrijf kan morgen failliet gaan als ze ergens iets heel erg stouts hebben gedaan of iets heel erg fouts hebben gedaan. Dat weet ik natuurlijk ook niet. Dat weet niemand, want het kan morgen ergens misgaan. Dus in die zin, daarom zeg ik ook, neem er 5 aandelen van die allure als het ware. Het moeten echt hoeksteen-aandelen zijn die in hun sector iets te bepalen hebben. En ik vind dat Cameco in de uraniumsector dat is. Dus dan is dat interessant om dat te doen. En dan is dit een moment waar je zegt, ja oké, je kan wachten tot we er door zijn. Prima. Je kan zeggen van ik stap nu in, maar als die zakt ben ik er weer uit. Ja, dan dat is niet de insteek die ik aan mijn dochter heb gegeven. En ik heb gezegd, bouw het juist op.
En ik vind dit een aandeel waar je in de loop van de tijd moet opbouwen en in feite niet zou moeten verkopen, tenzij de trend echt enorm verandert. Maar op welke termijn wil je dan een trend zien veranderen? Is dit al een trend omdat het een paar maanden omlaag ging? Ja, sommigen zullen zeggen ja, want het is een paar maanden omlaag gegaan. Ja, dan verkoop je een prachtig aandeel. Dan heb je hem ergens in deze trend verkocht. Dat stel je voor hier. Dan zie je in heel snel tijd ben je weer omhoog en dan zit je er niet in. Dus vandaar dat ik zeg, ja, als je dan zulke aandelen hebt van kwaliteit, blijf daar dan in zitten. En hou dat dan vol. Zoals al gezegd, die andere, als je dat 25 jaar had volgehouden, €200 per maand erin, dan had je dus nu 1 miljoen gehad. En dat is niet alleen maar de laatste 25 jaar geweest. Dat is al 10 jaar de afgelopen 25 jaar zo geweest. Dus dat maakt dat het heel interessant is om dit op te bouwen. En dit is één van de methoden waarmee ik dat zelf dus ook doe. En ja, je ziet dan die portefeuille gewoon steeds meer waard worden. Dus vandaar ook dat ik mijn dochter, een van mijn dochters, dit heb aangegeven van nou, dan zou ik dat met CCJ doen. Evelien, zijn er vragen? Ja, ik zie inderdaad een vraag terugkomen. Dat ja, die persoon zag ja, of ziet een relatie tussen overheden en deze sector, dat deze sector sterk beïnvloed is door ja, wat de overheden beslissen, meer naar kernenergie, minder naar kernenergie, en ja, waardoor dat lange termijn investeren in deze sector voor hem ja, geen echt vooruitzicht is of geen echt advies, omdat het ja, hard beïnvloed is. Ja, nee, dat is eigen keus. Daar moet je helemaal zelf naar kijken. Als je zegt van ja, ik vertrouw die overheden niet, dan moet je dat dus niet doen. En ik zeg ook, ja, neem 5 aandelen, maar het hoeft niet deze te zijn. Als dat jouw punt is van, ik vind die invloed te veel, dan moet je moet er wel zelf van slapen 's nachts. Dus ja, oké, prima. Het mooie is bij beleggen in aandelen, we zijn het altijd niet met elkaar eens. De een koopt Cameco, de ander verkoopt hem. Ik kan die aandelen niet kopen als er niet iemand is die er vanaf wil. Dus helemaal goed dat je dat dan zo beziet. Ja, dan heb je daar een keuze in gemaakt. En ik ga niet zeggen dat het een dom iets is, maar ik vind het prima. Als die persoon daar heel goed van kan slapen, kan ik er alleen maar toejuichen dat dat zo is. Want je moet beleggen ja, zoals je dat zelf voelt. En niet omdat ik zeg dat je Cameco moet kopen. Dat zou een hele domme belegging zijn. En dus dat moet je vooral niet doen. Dus ik kan me daar helemaal in vinden dat je dat zo zult doen. Ik doe het anders, maar ik kan me er wel in vinden dat je het zo doet. Oké, perfect. Ik denk dat het inderdaad het antwoord is, of de reactie is wat dat de persoon in gedachten had. Want ze heeft gereageerd van bedankt, Tom. Ik zie dat dat is voor de vragen van deze week. Dus ik hoop dat alles duidelijk was voor de mensen thuis. Zoals in de introductie reeds gezegd, volgende week zijn wij er weer en zal ik een uitgebreidere uitleg geven over onze Stockbox services. Dat zijn services, automatische portefeuille die wij voor u beheren en steeds gelinkt aan een sector of een index. Bijvoorbeeld, wij hebben de Nasdaq Stockbox, wij hebben de AI Stockbox, dus kunstmatige intelligentie Stockbox, en de short sale stockbox. Dus dat zijn 3 boxen of 3 rekeningen waarop u uit kan kiezen, die dan automatisch door Freestocks beheerd worden. Maar dat is dan voor volgende week. Extra uitleg daarover. Dan wens ik u alvast, u Tom, alvast een super fijn weekend. Ook de mensen thuis, super fijn weekend. En dan zijn we er volgende week weer. Dag. Hallo.